Welkom bij deze nieuwe video. Ik ga weer vandaag allemaal nieuwe betaalbare make-up testen. Ik was aan het rondscrollen op Pussyshop en ik zag dat er onderhand echt al een heleboel nieuwe make-up collecties waren. En het was echt een heleboel, dus ik dacht, oh my gosh, ik loop echt achter. Dus ik wilde van elke losse collectie echt een losse video maken. Maar ik dacht bij mijn eigen, ja, dat is wel een beetje heel veel. En een aantal collecties zijn er al wel even. Misschien kan ik dan beter gewoon van elke collectie één of een aantal producten pakken. En dan gewoon een full face met allemaal random nieuwe betaalbare make-up testen. Dus dat is wat ik heb gedaan. Ik heb gewoon alle leuke nieuwe producten gekocht waarvan ik dacht dat jullie het wel graag zouden willen zien. En ik heb ook een nieuwe foundation. Deze is heel bekend. Deze willen echt heel veel mensen zien, inclusief mezelf. Dus ik ga denk ik ook echt een full day wear test doen om te zien hoe de foundation en de rest van de make-up de hele dag blijft zitten. En het wordt vandaag lekker blauw, zoals je kunt zien aan mijn achtergrond en aan mijn topje. Dus ja, ik ben weer echt heel benieuwd naar al deze make-up. Dit soort video's zijn echt een van mijn favoriete video's om te maken. Dus laten we gewoon snel beginnen. Vind je het nieuw leuk? Vergeet dan niet alvast te liken en te abonneren. Zo blijf je op de hoogte van mijn 4 video's in de week. En dan gaan we snel beginnen met deze video. Oké, ik ben weer klaar om te beginnen. Wat heb ik al gedaan? Met een wenkie, zoals je kunt zien, dagcrème en primer. En we gaan in met deze nieuwe foundation. Van Makeup Revolution heb ik hier de In Real Life Filter Long Wear Foundation. Dit is dus de nieuwste foundation van Makeup Revolution. Ze hebben al een aantal foundations die ik ook fijn vind. Enige probleem met Revolution foundations is altijd de kleur. Ze hebben altijd wel gewoon veel kleuren, maar er is bijna geen enkele kleur die matcht met mijn huidskleur. Nou heb ik weer gewoon gegokt voor F10. Dus ja, ik hoop dat die gaat matchen. En hij heet dus de In Real Life Filter Foundation. Dus het zou moeten zorgen voor een heel mooi egaal filterachtig effect op je huid. Er staat dat het long wearing is. Houdt tot 16 uur. Olievrij. Geschikt voor alle huidtypes. Zacht matte finish. Ademend. Voelt lichtgewicht op de huid. Goede dekking. Ziet er natuurlijk uit. En cruelty free en vegan. Oké, hij moet dus 16 uur goed blijven zitten. Daar hopen we ook op. We gaan vandaag een full day wear test doen om te zien of dat echt klopt. Soft, mat vind ik ook altijd wel fijn. Ik heb een normale te droge huid. Dus ja, laten we het gewoon proberen, jongens. Ik ga een beetje schudden. Ik weet niet of dat moet, maar ik ga het gewoon doen. We hebben ook gewoon een pomp. Dat is altijd fijn. Ik breng het aan met mijn Elf Cosmetics spons. Oké, misschien is de kleur zelfs nog iets te licht. Maar ja, whatever. We gaan het gewoon aanbrengen. Ja, de kleur is te licht. Ik denk dat deze kleur zou matchen met mijn echte huidskleur. En niet nu met mijn gebruinde huidskleur. We gaan er gewoon het beste van maken. Oh my gosh, ik heb nou echt gewoon zo'n masker. Kijk het verschil met mijn nek. Mijn nek is veel donkerder. Maar ja, goed, laten we dat gewoon negeren. Ik ga mijn gezicht zo een beetje donkerder maken met cream bronzer. Hij brengt wel heel fijn en heel mooi aan. De geur is niet echt je van het. Het heeft geen lekkere geur. Het heeft echt een make-upie geur. Ik hoop dat dat wel zo gewoon verdwijnt. Maar voor de rest, hij ziet er wel echt gewoon heel mooi uit. Heel mooi egaal, heel lichtgewicht. Echt heel ademend. Dus die claim klopt echt. Ik vind het er heel mooi uitzien. Ook echt soft mat. Ja, ik denk dat als de kleur zou matchen, het echt goed was geweest. Ik heb geen nieuwe concealer. Dat is volgens mij vandaag het enige wat ik niet nieuw heb. Dus ik ga even met mijn concealer van Morphe in de kleur C2.15. Wauw, mijn gezicht ziet er smooth uit. Ik zie echt zo'n gefilterd effect helemaal. Als hij echt heel erg goed blijft zitten, ga ik hem echt halen in een nog donkerdere kleur. Want als ik zo naar mijn gezicht kijk, is het echt heel smooth. I love it. Oké, ik heb vandaag heel veel cream producten. Dus ik ga nou in met de cream bronzer. Dit is de I Heart Revolution Melted Chocolate Bronzer. Dit is dus een nieuwe cream bronzer van I Heart Revolution. Je hebt een aantal kleuren en ik heb de kleur Chocolate Truffle. Ik vind dit chocoladegedoe allemaal zo leuk. Ze hebben ook vaak zo'n geur. Daar hou ik echt van. En dit is dan hoe die eruit ziet. Zo'n kleine chocoladeachtige tube. Jongens, echt, ik wil dit gewoon opeten. Wat is dit? Nou, we gaan het gewoon aanbrengen. Ik ga ook lekker veel aanbrengen, want ja, nogmaals, foundation is te licht. Er staat online dat het een makkelijke opbouwbare glanzende bronzer is. En dat die super gepigmenteerd is en goed gaat blenden. Ik ben benieuwd. Nou, je kunt ermee contouren en bronzen. Dat ga ik ook gewoon een beetje allebei doen. Oké, even kijken. Ik ben heel benieuwd naar de kleur. Alles heb ik dus gewoon online gekocht, dus ik heb gewoon de kleuren allemaal lopen gokken. Hoe kan ik dit het beste aanbrengen? Gewoon zo, direct zo. Oké, wat ik nu doe is echt een gok. Ik heb gewoon een heel klein beetje van alles aangebracht. Oeh, het ruikt ook echt naar chocola. Oké, en dan gewoon zo uitblenden. Ik denk dat ik de kleur wel goed heb gegokt. Hij is wel een beetje licht aan de lichte kant. Hij is ook waterig en hij blendt echt heel snel uit. Hij is wel een beetje licht. Ik denk dat ik een iets te lichte kleur heb genomen. Maar ja, nou matcht het wel met de lichte foundation. Maar ja, ik wilde juist dat het mijn gezicht donkerder zou maken. Het is echt heel licht gewicht. Het blendt gewoon helemaal weg bekant. Nou, zo super gepigmenteerd is hij niet. Het voelt echt gewoon een beetje nat en koud aan. Zo'n apart gevoel. Oké, nou, het is echt super subtiel.
Ik ga gewoon iets meer aanbrengen, jongens. I don't care. Ik ga er even met mijn spons een beetje overheen. Hij is naar mijn mening iets te nattig. Als je hem zo opbouwt, dan wordt het ook een klein beetje vlekkerig. Kijk even hier zo. Hier zit nou product en dan hier is het een beetje weggevaagd en dan is hier weer product. Dus een klein beetje vlekkerig. Het ruikt wel echt heerlijk naar chocolade, daar hou ik van. Maar nee, ik denk niet dat dit hem wordt hoor. Ik vind het niet zo mooi. Dan ga ik in met nog een cream product. En dit is een cream blush. Hopelijk is die beter. Van LA Girl heb ik hier de Soft Matte Cream Blush. Dit is dus een nieuwe cream blush van LA Girl. LA Girl is echt een super betaalbare merk. Mocht je hem nog niet kennen. Ik heb de kleur Kiss Up. Een beetje een donkere rozige kleur. Die leek mij wel mooi. Hier achterop staat dat je het zowel op je lippen kunt aanbrengen als op je wangen. Dat kan heel vaak met cream blushes. Dat is wel fijn. Dit is dan hoe die eruit ziet. Gewoon zo'n roze tube. Wat ik heel fijn vind aan de verpakking is dat de verpakking kleur de kleur is van de blush die jij hebt gekozen. Dus elke kleur heeft ook een hele andere kleur verpakking. Dat is wel fijn, want dan weet je gelijk wat je pakt. Er zit ook jojoba olie in en vitamine E. En dat moet je huid hydrateren. En er staat online dat die gewoon goed en makkelijk inblendt. Oké, laten we het proberen jongens. Ook dit ga ik gewoon letterlijk zo aanbrengen. Ik begin weer gewoon met een klein beetje, omdat ik dus niet weet hoeveel pigment het heeft. Oké. Het is veel pigment. Ik denk dat ik het ga doen met mijn spons, want ja, het heeft echt veel pigment. Het wil niet uitblenden. Het heeft echt veel pigment. Ik heb veel te veel aangebracht. Ik dacht nog dat ik niet veel aanbracht. Maar kennelijk wel. En ik blend het nog uit met een spons. En een spons pakt altijd nog een beetje van het extra product. Dus laat staan, als ik dit verder had gedaan met een kwast, dan was het helemaal veel geweest. Oké, je moet echt een super klein beetje van dit product gebruiken. Oh my gosh. Ik zie wel dat de bronzer eronder het een klein beetje verpest. Maar dat ligt aan de bronzer, niet aan de blush. Ik ga er gewoon zo meteen echt een beetje extra over met poeder. Zodat het echt een beetje wegblend. Maar het is wel echt een hele, hele mooie kleur. Ook lokt het best wel snel vast. Je moet snel werken. Maar het voordeel daaraan is dat het beter blijft zitten. Er staat ook online dat het lang blijft zitten volgens mij. Ja, er staat letterlijk het blijft super lang zitten. Nou, dat is ook wel echt iets wat ik geloof aan de hand van wat ik nu zie. Nou, dan is het klaar met de cream producten. We gaan het afpoederen. Van Revolution We Love heb ik hier de HD Super Matte Banana Powder. Ik heb dus hier een matte banana poeder van Revolution We Love. Voor de mensen die dat merk niet kennen. Dat is een dochterbedrijf van make-up. Revolution. En alles is 6 euro of minder. Dus maximaal 6 euro. De super super goedkope versie van Makeup Revolution eigenlijk. Ik heb er ook een hele video gemaakt. Heel lang geleden. Dus ik vind hun producten vaak ook wel heel fijn. Deze poeder is maar 2,95 euro. 3 euro. Super goedkoop. Ik hou altijd wel van een goede banana poeder. Maar als ik zie staan HD ben ik altijd een beetje bang. Maar we gaan het gewoon proberen. Er staat online dat hij geschikt is voor de lichte tot medium huid. Dus ja, hij zou geschikt moeten zijn voor mij. En het heeft een gele ondertoon. Dus alleen maar gebruiken als jouw huid ook een gele ondertoon heeft. En je moet hem schudden, staat er ook. Oké, laten we gewoon hiermee gaan baken. Daar is hij ook echt voor. Dus staat gewoon letterlijk online geschikt voor baking. Kijk, heel dit ding haal ik er gewoon altijd helemaal uit. En dan blijft zo de poeder over. Heel vaak het probleem dat ik heb met bananapoeders is dat ze te geel zijn. Dan zijn ze meer geschikt voor een medium tot donkere huid. En dan zijn ze te geel. En dan laat het hier helemaal zo'n gele waas achter op mijn gezicht. En dat is dus niet wat ik wil. Maar hier staat dus letterlijk geschikt voor lichte tot medium huid. En hij is ook inderdaad iets minder felgeel dan normaal. Dan wat ik gewend ben. Dus ja, ik ben benieuwd. Altijd wel eerst alle creases weghalen. Anders ga je letterlijk je creases vastlokken. Nou, het heeft het echt helemaal mat gemaakt. Dit is echt, echt een super dupe matte poeder. Het laat ook helemaal geen gele waas achter. Je ziet wel een klein beetje die ondertoon. Maar het is niet too much of zo. Ideaal als je echt houdt van een heel mat effect. Ja, I like it. Vooral voor die lage prijs. Vind ik er echt wel goed uitzien. Maar we zijn nog niet klaar met de poeders. Want ik ga ook nog in met een pressed poeder. Dit is de Wet n Wild Bare Focus Clarifying Finishing Powder. Nou, ik heb dus hier ook nog een gele ondertoonachtige pressed poeder. Ik vind het altijd fijn om na de losse poeder erin te gaan met een pressed poeder voor extra dekking en dan wordt het nog egaler. Dus daarom heb ik deze erbij gekocht. Er was maar één kleur als het goed is. Oh nee. Je hebt meerdere kleuren. Je hebt Fair Light, Light Medium en Medium Tan. Maar welke heb ik dan? Ik heb geen idee, want ik heb het etiketje eraf gehaald, maar het staat sowieso beneden in de beschrijving. Er staat online dat het je gezicht hydrateert en mat maakt en ook voedt. Nou, dit is dan gewoon de kleur. Wat ik dan doe is dat ik gewoon mijn spons pak en dan gewoon zo een beetje van die pressed poeder pak. En die breng ik dan aan echt alleen maar hier zo onder mijn ogen. Om het extra te verlichten, extra smooth te maken, et cetera. Kijk even het verschil met hier en hier. Hier heb ik het nou aangebracht en hier niet. Je ziet dat het hier helemaal zo is verlicht. Terwijl het hier nog een klein beetje donker is. Ik hou dus echt van dat hele verlichte effect.
Maar ik breng het echt alleen maar daaraan. Niet over mijn hele gezicht. Anders wordt het allemaal veel te veel poeder. Veel te droog en mat. Ik wil ook eventjes snel mijn neus contouren. Daar heb ik ook niks nieuws voor. Dus ik gebruik gewoon even snel mijn Catrice contourpaletje. Oké, nou dat is klaar. Ik ben ook met de donkerste kleur uit het contourpaletje ook even over mijn hele brons gegaan. En bij mijn kaak om mijn gezicht iets donkerder te maken en beter te laten matchen met de rest van mijn lichaam. Dan zijn we voor nu klaar met het gezicht. We gaan beginnen aan de ogen en die worden lekker blauw. Van XX by Revolution heb ik de X Powerpuff Girls Bubbles Power Shadow Palette. Een heel mooi blauw paletje in samenwerking met de Powerpuff Girls. En dit is dan de inhoud. 6 prachtige blauwige kleuren, glanzend en mat. Jongens, wie ik keek vroeger allemaal de Powerpuff Girls. I love it. XX Revolution is ook weer een dochterbedrijf van Makeup Revolution. Alleen dit merk kost altijd wel ietsje meer. XX is altijd toch wel een paar euro meer dan wat je gewend bent van Revolution. En ze hebben dus een samenwerking met de Powerpuff Girls. En ik heb dus dit paletje genomen, de blauwe. Want ik kwam erachter dat ik helemaal geen fully blauwe oogschaduwpaletten heb. Dus dit leek mij dan een goede aanwinst aan mijn collectie. Echt een super klein, schattig blauw paletje. Ik mis hier wel een spiegel, maar ja, whatever. De kleuren zien er ook heel mooi uit. Het enige wat ik mis is zo'n kleur, maar dan mat. Ik wil altijd dat de matte kleuren wat donkerder zijn dan de glanzende kleuren. En er is hier geen enkele matte kleur die donkerder is dan deze glanzende kleur. Dus dat vind ik wel minder. Maar voor de rest kun je hier wel echt mooie looks mee maken. Dit paletje is slechts 9 euro. Dus ik ben heel benieuwd wat we hiermee kunnen creëren. Dus laten we inzoomen op de ogen. Nou, dit is dan de hele look. Wat vinden we ervan? Ik heb letterlijk elke kleur in het paletje gebruikt. Echt gewoon alle 6 de kleuren heb ik gebruikt voor deze ooglook. Ik vind het een hele mooie ooglook geworden. De kwaliteit is daar alleen niet echt. Het begon echt heel slecht. Even kijken welke matte kleur heb ik eerst gebruikt. Deze. Deze matte kleur blende echt gewoon voor geen reet. Het was echt moeilijk. Deze 2 andere kleuren wel iets beter, maar ook niet echt je van het. De glanzende kleuren zijn mooi, maar ook niet zo glanzend als dat ik zou willen. Dus nee, qua kwaliteit vind ik het niet echt het beste paletje. Dan gaan we verder met de nieuwe mascara. Dit is de Technique Mega Lash Water Resistant Mascara. Ik ben een beetje sceptisch over deze mascara. Waarom? Omdat mascara's van Technique nooit zo goed zijn. Het is waterproof mascara. Water resistant staat erop. Maar ik ben echt gewoon heel benieuwd hiernaar. Er staat dat het superveel volume moet geven en mega lange lashes. En dat het bij elk klein haartje moet komen. Oeh, grote dikke borstel. Kijk even dit. Oké, ik neem alles terug wat ik net zei. Het is echt een goede mascara. Ik had het zo niet verwacht. Het geeft echt volume en lengte. Je moet alleen niet te veel aanbrengen, want dan kan het een beetje klonterig worden. Maar al met al, het komt inderdaad ook echt bij al die kleine haartjes. Had je niet verwacht als je zo hiernaar kijkt. Hij is zo heel dikkig. Maar hij komt echt zo bij ieder haartje. Ik vind hem echt heel fijn. Ik had het zo niet verwacht. Voor een mascara van slechts 4 euro is hij echt goed. Als je houdt van lekker volume en lengte, je gaat hem dan echt top vinden. Ik heb hier ook nieuwe wimpers. Van Lola Lashes heb ik de Flirt Half Strip Lashes. Jullie weten al, ik heb er al over geraved. Lola Lashes is echt een fantastisch merk als je wilt dat je nep wimpers letterlijk lijken op wimper extensions. Het krult super omhoog en het is echt super duper mooi, alsof je gewoon letterlijk extensions op hebt. En nou had ik dus gezien dat ze deze nieuwe halve wimpers hebben. Sinds ik mijn lash lift heb gehad, ben ik obsessed met halve wimpers. Ik maak ze gewoon zelf. Ik knip gewoon hele wimpers zo voor de helft. En nou dacht ik, laat me eens dan deze halen. Ze zijn nieuw, dus ideaal voor deze video. Betaalbaar, slechts €8,95. Ik zie wel dat ze nu zijn uitverkocht, maar hopelijk zijn ze er weer als deze video online komt. En ik dacht, ik ga ze gewoon proberen. Dit is dus de stijl Flirt. En ze hebben nog 2 andere stijlen die zo half zijn. En nog een heleboel andere stijlen die gewoon helemaal zijn. Dus echt een goed wimpermerk. I love it. Dus deze ga ik eventjes aanbrengen. En dan kom ik zo bij jullie terug. Daar ben ik weer. De wimpers zijn echt prachtig.
prachtig. I love them. Ze zijn alleen te naturel voor deze look. Maar als ik geen oogschaduw zou opdoen of hele naturel oogschaduw, dan zou ik ze echt zeker vaker gebruiken. Want ik vind ze heel mooi. Ze zijn ook echt precies lang genoeg en ze krullen heel mooi omhoog. Zoals ja, alle wimpers van dit merk doen. Dus heel mooi, alleen niet per se bij deze look. Maar goed, we gaan verder. We gaan een beetje highlight aanbrengen. Van de Makeup Revolution Simpsons samenwerking heb ik de Simpsons Summer of Love First Kiss Ombre Highlighter. Dit is dan hoe de verpakking eruit ziet. Super, super cute. En dit is de inhoud. Een hartje, spiegel en een ombre highlighter. Dit is te cute. Makeup Revolution is dus uitgekomen met een Simpsons samenwerking. En ik dacht, ik ga deze highlighter proberen. Je hebt twee kleuren. En ik heb de kleur First Kiss, want die is wat lichter. Kijk even dit. Wie keek dit altijd? Ik wel. Vroeger niet heel vaak of zo. Maar als het gewoon toevallig opstond, dan vond ik het altijd wel leuk. Ik vond haar haren altijd heel uniek, maar echt heel erg leuk. Ik ben heel benieuwd naar deze highlighter. En hij gaat in plaats zo omhoog open, gaat hij zo horizontaal open. En dit hartje zo, oh my gosh, super cute. Kijk even deze ombre highlighter. Het is zo de zon met wolkjes, heel cute gedaan. Ik ga hem aanbrengen, ik pak gewoon beide kleuren zo. Ik mix ze gewoon een beetje. Ja, jongens, heel mooi. Kijk hoe heftig. Het is wel een tikkietje poederig, dat wel. Maar het is oké, het brengt wel gewoon mooi aan. Ik vind de kleur heel mooi. Het heeft wel wat textuur, dat wel. Daar moet je maar van houden. Ik weet dat niet iedereen daar echt van houdt. Maar voor de rest is de kleur heel mooi en brengt ook wel gewoon goed aan. I like it. Nou, dan natuurlijk nog de lippen. Ik heb een nieuwe gloss. Van de Catrice Caviar Gouache collectie heb ik hier de Glossy Lip Balm in de kleur C01 Cloudy Blossom. Dit is dus van de nieuwe mini Catrice collectie. En ik dacht, ik wil de lipgloss proberen. Online leek hij niet zo fel oranje als dat hij echt is. Ik had het iets meer nude oranje verwacht of zo. Maar goed, we gaan het gewoon proberen. Ik hou altijd van Catrice glossjes. Dus ik denk dat ik deze ook weer fantastisch ga vinden. Even deze balm eraf halen. Heel fijn. Hij voelt ook een beetje aan als een lipbalmpje. Ik vind de kleur heel mooi matchen met deze blauwe ooglook. En er staat online ook dat het dus aanvoelt alsof het een gewone lipbalm is. Omdat het een hele lichte textuur heeft. En het voelt ook echt aan als een lipbalm. Niet per se als een lipgloss, maar echt een beetje een lipbalmpje. Hij is iets meer verzorgend en iets meer dikker. En daar hou ik persoonlijk van. En dan last but not least, een setting spray. Van de Wet n Wild Passion collectie heb ik hier de Wild Crush Passion Fruit Face Mist. Dit is dus een nieuwe gezichtsmist van Wet n Wild die ik wil gaan proberen. Beetje schudden. Er staat online dat het een hele verfrissende glow moet geven aan je gezicht. En dat het licht reflecterende deeltjes bevat die een verhelderend effect creëren. Nou, daar hou ik van. Ik ben benieuwd of het ook echt naar fruit ruikt. Ja! Yeah. Ja, het ruikt echt naar fruit. I love it. Oeh, hij ruikt heerlijk naar passion fruit echt. Echt naar fruit. I love it. Het heeft een tikkietje een agressieve spray, maar het kan nog net. Het is niet too much. Het is echt heel frissend en die geur, I love it. Ik hou altijd wel van een fruitgeur. Er staat ook dat het huidveroudering en rimpelvorming vermindert. Nou, of je dat doet, weet ik niet hoor. Maar ik vind hem wel heel verfrissend, dat wel. Nou jongens, dit was dan de look. Wat vinden we ervan? Nog niet weggaan, want ik ga ook nog een full day wear test doen. Tot nu toe ben ik eigenlijk blij met echt bijna alles. Het enige waarvan ik echt denk van nee, dat is echt helemaal niks, is deze chocolade bronzer slash contour. Deze bracht gewoon niet mooi aan. De kleur was ook een beetje off. Deze vond ik niet zo. Maar voor de rest is alles mooi. Deze foundation jongens, echt een filter op mijn gezicht. Letterlijk. I love it. Ja, en dit paletje is ook niet zo. Ik denk dat dit de twee producten zijn die ik tot nu toe niet per se aanraad. Voor de rest is alles wel gewoon goed gegaan. Ik ga nu de make-up de hele dag oplaten. Het is nu 11:45, dus ik kan echt een goede full day wear test doen. Deze claimt dus dat hij 16 uur goed blijft zitten. Ik ga de make-up gewoon echt de hele dag ophouden tot in de avond. Ja, en dan gaan we gewoon met z'n allen kijken wat we ervan vinden. Daar ben ik weer. Het is nu 21:30 s'avonds, dus mijn make-up zit er echt al de hele dag op. En ik moet eerlijk zeggen, ik ben blij dat ik het eraf kan halen. Deze bronzer, jongens, is echt een bende. Het is helemaal modderig, grijsachtig. Kijk hier helemaal. Het is echt een bende. Dus die vond ik al slecht en vind ik nog steeds slecht. De highlight is er ook al heel snel van afgegaan. Dus ook dat was niet echt een succes. Dus ook die raad ik niet aan. Maar deze full day wear test ging eigenlijk vooral om de foundation. En die zit er ondanks de slechte make-up die erop zit. Daar moet je gewoon even doorheen kijken. Nog wel gewoon goed op. Wel moet ik zeggen, het is niet echt een hele echt een foundation die je niet ziet op de huid. Je ziet hem wel liggen op de huid. Hij is wel wat dikker, want hij heeft toch gewoon echt een volledige dekking. Wat wel echt dat mooie egale gefilterde effect geeft.
Maar het nadeel daaraan is dat je hem wel iets beter ziet zitten. Dus de volgende keer zou ik denk ik iets minder gebruiken. Maar het zit echt nog wel goed. Ik kan het altijd vooral goed zien op de neus. Als het daar niet afgaat, dan is hij echt goed. Dus dat heeft hij ook niet echt gedaan. Dus ondanks de slechte make-up erop, heeft de foundation het wel echt goed gedaan. Dus ik ga hem zeker in een donkerdere kleur halen en hem nog wat vaker gebruiken. Maar ja, tot nu toe is eigenlijk mijn mening over alles onveranderd. Behalve dan de highlighter. Die vond ik goed. Maar ja, nu dus niet meer. Die is echt heel snel eraf gegaan. Nou, vond je de video leuk? Vergeet dan niet te liken en te abonneren. Plaats hier ook nog twee video's in beeld die je kunt gaan bekijken. En mijn gezicht hier om te abonneren. En dan hoop ik jullie weer snel terug te zien bij de volgende video. Doei doei!